zo reis je langs de Rijn, Rijn, Rijn. S'avonds in de maneschijn, schijn, schijn. Met een lekker potje. We zijn hier in de haven van Wageningen. Het is een beetje miserig buiten, maar binnen is het droog. We staan in een boot en naast mij staat Loes Weijden. Loes, jij bent voorzitter van de Wageningse Zonnebloem. Wat is hier aan de hand? Goedemorgen Jan. Wij gaan vandaag varen met de gasten van de Zonnebloem uit Wageningen. Wageningen plus introducees. Mensen mochten allemaal iemand meenemen. We gaan met ruim 80 mensen en 17 vrijwilligers gaan we op stap vandaag. En we hebben vanmorgen net met de kapitein afgesproken dat we niet richting Wijk bij Duurstede gaan, maar we gaan richting Arnhem. Want bij Driel is de sluis open, dus dan kunnen we in één keer doorvaren. En als we richting Amerongen gaan, dan moeten we 2 keer 3 kwartier in de sluis liggen, ja, als het even tegenkomt. Dus we gaan de andere kant op. Hoe ziet het programma vandaag eruit? Het is nu al gezellig hier. Ja, de gasten komen nu allemaal aan boord. Zometeen zal onze burgemeester het welkomstwoord geven en zorgen dat wij een gezellige afvaart hebben. Mensen worden helemaal in de watten gelegd. Er komt koffie en met wat lekkers erbij. We hebben een hele lekkere lunch. Er komt een quiz aan boord. We gaan wat bingo doen. We gaan liederen zingen. We hebben een koor aan boord, de Zeemansliederen. Dus een uitgebreid programma. De Zonnebloem. Wat is de waarde van de Zonnebloem voor Wageningen? Heel groot. We zijn een organisatie die zich inzet voor mensen met een lichamelijke beperking. Jong of oud, dat maakt niet uit. En wij zorgen dat de mensen niet eenzaam worden, maar uit hun huis gehaald worden. En daardoor doen we een aantal activiteiten per jaar en betrekken wij mensen bij de gemeenschap in Wageningen. Ja. Hoe werd er op jullie initiatief gereageerd? Erg goed, want we hadden al een aantal aanvragen gekregen om weer te gaan varen. Het is 5 jaar geleden voor de laatste keer dat we geweest zijn. En hebben we 5 jaar andere activiteiten ondernomen. Het is een hele dure aangelegenheid. Maar door de subsidie van de gemeente konden we deze dag weer organiseren. Want we kunnen natuurlijk niet de volle prijs rekenen voor de gasten die meegaan. Want dat is haast onbetaalbaar dan. Ja. Dit is één van jullie activiteiten. Een hele belangrijke. Maar wat zijn nog meer activiteiten voor jullie? Wij doen frequent aan huisbezoek. Wij bezoeken de mensen thuis. We nemen ze op één activiteiten mee naar bijvoorbeeld een theater of een wandeling of een winkeltje. En daarnaast organiseren we dus 3 keer per jaar een grote activiteit in de Rozenbrink. Dan zorgen we altijd voor een zanggroep of een toneelgroep. We doen een stamppottenbuffet. Eigenlijk elke keer is het anders. Hoe kunnen mensen jullie vinden? We staan in de Gids van Wageningen. We hebben een eigen website. www.zonnebloemwageningen.nl. Daar staan ook telefoonnummers bij. En wij worden heel frequent benaderd door de thuiszorg, door huisartsen die mensen aanmelden. En wij gaan dan contact opnemen met de mensen en vragen of dat werkelijk zo is dat ze belangstelling hebben voor de Zonnebloem. En dan gaat ons hoofdbezoekwerk, die gaat al op bezoek om te kijken van nou, wat kunnen wij voor deze mensen betekenen. Tegenover mij zitten 2 grote vriendinnen, Gonnie en Sjaan. Gonnie, is dit de eerste keer dat je meegaat? Ja, dit is de eerste keer dat ik meega. Mag ik vragen waarom je dit doet? Nou, ik werd uitgenodigd. Een goede vriendin is vrijwilligster bij de Zonnebloem. En ze zei, er zijn nog plaatsen over. Wil je mee? Ja. Ik zei, nou, heel graag. Hoe vind je dit initiatief? Ja, geweldig, hè? Ja? Ja. Leuk dat dat gedaan wordt voor deze mensen, voor ons allemaal. Ik geef het naar de buurvrouw, naar Sjaan, Sjaan Vos. Sjaan, eerste keer dat je meegaat? Ja, nooit. Dat nooit gedaan. Ik dacht, nou, oude mensen, weet je wel. Maar ja, daar hoor ik onderhand ook bij. Ja. Jullie gaan lekker varen richting Arnhem, heb ik begrepen. Hoe belangrijk vind je het werk van de Zonnebloem? Nou, ik vind het heel bijzonder. Ik heb er al eens vaker over gehoord, de Zonnebloem. Goede berichten en dat het leuk is. En ik vind het heel leuk dat ze voor die mensen wat betekenen. Ja. En nou maken we het zelf mee hoe het gaat. Ja. Dit is natuurlijk ook een prachtig mooi initiatief tegen eenzaamheid, hè? Ja,
zeker, zeker. Ja, want er zijn dus heel veel mensen toch eenzaam. Hè? Ja. Ja. Maar wij hebben er geen last van. Eenzaamheid. Nee, even tegen de kijkers. Sjaan, die kennen we heel Wageningen. Jij duikt overal waar gedanst kan worden. Daar. Zien we jou wel, hè? Gezellig. Hè? Jan Boer en Hans Holleman van TV Rijnstreek. Die vanochtend bij de binnenkomst een reportage maken. En nu nog wat interviews afnemen en dan van boord gaan. Maar ik zou graag eerst het woord willen geven aan de burgemeester. Nou, goedemorgen, dames en heren. Ik heb veel van u al even kunnen spreken bij het uitdelen van het speldje. Het nieuwe speldje van Wageningen, Stad der Bevrijding. Ik heb er ook bij een aantal mensen uitleg op gegeven. Als u goed kijkt, ziet u de W van Wageningen. Wie woont er allemaal in Wageningen eigenlijk? Kijk, nou dan moet het toch een vreugde zijn om dat ding te krijgen. Want hij krijgt hem niet zomaar. Want wij zijn de Stad der Bevrijding en de V is van vrede. En het vlammetje wat ik hier ook op heb, is het vlammetje wat natuurlijk in Wageningen altijd brandt. Hè? U kent het wel, dat mooie monument bij het Ceresgebouw met de eeuwige vlam. Ik hoop dat jullie vandaag een mooie dag hebben. Ik hoorde op het nieuws dat de buien aan het wegtrekken zijn, dat er direct een zonnetje doorheen komt. Dat betekent dat jullie gaan de goede kant op en dat wordt een mooie reis. Ik zou het wel heel vervelend vinden als mensen nog geen speldje hebben gehad. En ik heb er nog een paar. Dus meld u nog even. Want het zou altijd naar zijn als je dat net niet hebt gekregen en het toch graag had willen hebben. Ik vind het geweldig dat Zonnebloem hier dit georganiseerd heeft. Volgens mij wordt het een hele gezellige, leuke en ook nog lekkere dag. Om rond een uur of 4:30 komen jullie weer aan land. Maar dan hebben jullie vast heel wat meegemaakt. Ik hoop voor jullie dat dit een mooie dag gaat worden. Voor jullie deelnemers, voor de vrijwilligers en voor alle mensen die het hebben mogelijk gemaakt, zou ik graag even van deze kant een groot applaus willen geven. Ik ga zelf ook klappen. Alsjeblieft. Dank u wel, burgemeester. We waarderen het ontzettend dat u hier vanochtend aanwezig bent. Dank u wel. Ook deze boottocht is mede mogelijk gemaakt omdat we ook dit jaar weer subsidie hebben gehad van de gemeente Wageningen. Anders zouden wij dit nooit kunnen realiseren. En we weten dat de burgemeester de Zonnebloem een heel warm hart toedraagt. Omdat ook vroeger zijn moeder bij de Zonnebloem betrokken is geweest. Dus we gaan ervan uit dat we dit nog vaker kunnen organiseren. Vindt u niet? Ja.